Als we kijken naar baby's, dan zien we dat jongetjes ongeveer even vaak huilen als meisjes. Misschien zelfs iets meer. Als we echter kijken naar volwassenen, dan zien we een groot verschil in hoe vaak volwassen mannen en volwassen vrouwen huilen. Volwassen vrouwen huilen beduidend vaker dan volwassen mannen. Hoe komt dat nu? Nou, wij denken dat dat te maken heeft met 4 belangrijke factoren. In de eerste plaats is het zo dat volwassen vrouwen naar andere films kijken, andere boeken lezen, andere beroepen hebben. En dat ze op die manier waarschijnlijk blootgesteld worden aan meer emotionele prikkels en situaties dan mannen. Denk aan soaps, vergelijken naar kijken naar het voetballen. Denk aan werken in de gezondheidszorg versus werken in de IT of in de bouw. Verder is het zo dat vrouwen in bepaalde situaties zoals een inbraak, een auto die het niet doet, een computercrash, maar vooral ook conflicten. En je ziet dat in een conflict situatie vrouwen geneigd zijn om een, wat we noemen, een machteloze woede te ervaren. En het is juist die machteloosheid die ons doet huilen. Wat verder meespeelt, dat zijn hormonen. Maar waarschijnlijk net anders dan wat de meeste mensen denken. We hebben namelijk aanwijzingen dat het mannelijk geslachtshormoon testosteron een veel sterker invloed heeft op huilen en dan een remmende invloed dan dat er vrouwelijke geslachtshormonen zijn die het huilen zouden bevorderen. En tenslotte moeten we niet vergeten dat de omgevingsinvloeden een rol spelen. Dat geldt natuurlijk de ouders die misschien wat vaker geneigd zijn om tegen een jongetje te zeggen van kom op joh, stoer zijn, tranen drogen, dan ze dat tegen een meisje zeggen. Wat veel belangrijker is, dat zijn de invloeden van de vriendjes en vriendinnetjes. Die kunnen een sterke invloed hebben en die zorgen ervoor dat jongetjes, als ze bijvoorbeeld bij knikkeren verliezen, minder snel gaan huilen. En op die manier zie je dat ons huilgedrag zich met het ouder worden anders ontwikkelt voor mannen en voor vrouwen. Met als resultaat dat volwassen vrouwen vaker huilen dan volwassen mannen.